Blije gezichten op basisscholen en middelbare scholen die vandaag weer open mochten. Maar frustratie bij het hoger onderwijs dat nog dicht moet blijven. En verder in deze Zeeland nu. Slachtoffer nog steeds in kritieke toestand. En oud-international Stalens nu echt aan de slag. Goedenavond. Vreugde, maar ook teleurstelling en uitzichtloosheid op de eerste schooldag na de lockdown. Dichte deuren nog voor een deel van het mbo, hbo en de universiteit. Maar de basisscholen en middelbare scholen die zijn wel weer open. En daar zijn ze bij openbare basisschool Die Henetrecht in Oud-Vossemeer maar wel blij mee. Volop blije gezichten op het schoolplein op deze eerste dag na de kerstvakantie. Heel blij, want anders zit ik thuis weer stom achter die laptop. Nu kan ik gewoon door met leren en alles. Thuis online onderwijs, dat werkt niet. Nee, dat werkt niet. School is gewoon veel beter. Ja, de juf legt het beter uit dan de ouders? Ja, de juffen hebben daar opleiding voor gedaan. En nu ben je hier weer met al je vriendjes. Hoe blij ben je? Super blij. En ook de leraren zijn maar wat blij dat de klassen weer vol zitten. Ja, ook heel erg blij. Het is super belangrijk om de kinderen gewoon weer hier te hebben. Dat ze met elkaar weer sociale dingen doen in de klas. En zeker ook in deze tijd, met corona, vinden we dat echt super belangrijk. Hier in Oud-Vossemeer zijn ze maar wat blij dat er weer leven in de brouwerij is. En dat geldt ongetwijfeld ook voor al die andere basisscholen en middelbare scholen waar weer fysiek lesgegeven wordt. Maar dat mag niet overal. Lege schoolpleinen, lege gangen en lege lokalen. Voor de studenten hier op de HZ is het voor de derde keer een lockdown. En dat hakt erin. Er is geen perspectief. Studenten weten niet waar ze naartoe werken. Er is zoveel onzekerheid over. Hey, wanneer mag het wel? Wanneer kunnen we wel weer naar school? Wanneer kunnen we wel weer leuke dingen doen? Dat ontbreekt. En daardoor wordt het juist steeds lastiger voor die studenten omdat ze niet ergens naartoe kunnen werken. Ze doen hun best om online contact te houden met de studenten. En als het echt niet gaat thuis, mogen ze langskomen. Maar de impact is onmiskenbaar groot. We hebben eerder gemerkt dat de studenten minder goed slapen, wat depressieve klachten hebben, zich wat eenzaam voelen en zich ook gewoon moeilijk toe kunnen zetten tot het volgen van het onderwijs. Ja, en dat verwachten we eigenlijk van deze keer ook, diezelfde dingen. Eigenlijk wel, ja. Het is natuurlijk de derde keer dat het nu gebeurt. Er is geen perspectief. Vrijdag wordt opnieuw bekeken waar wel en niet fysiek mag worden lesgegeven. Maar met de oplopende besmettingsaantallen lijkt het onwaarschijnlijk dat er in deze gangen binnenkort weer studenten rondlopen. De 15-jarige jongen die gisteren in Middelburg is neergestoken ligt nog steeds in kritieke toestand in het ziekenhuis. Zijn familie laat weten erg aangeslagen te zijn en zich grote zorgen te maken over zijn situatie. De politie zoekt nog steeds naar de dader en roept getuigen op zich te melden. De steekpartij gebeurde gisteren even na het middaguur aan de Meanderlaan in de wijk Douwendalen. Hulpdiensten rukten massaal uit naar de plek van de steekpartij. En ook een traumahelikopter werd erbij geroepen. Het aantal coronapatiënten in de Zeeuwse ziekenhuizen daalt. In het ADRZ en in Zorgzaam liggen momenteel 31 mensen met een ernstige covid-infectie. 2 weken geleden waren dat er nog 51. In november en december was het extreem druk. De Zeeuwse ziekenhuizen hadden nog nooit zoveel coronapatiënten binnengekregen. Die drukte lijkt nu voorbij. Natuurorganisatie IVN en kinderopvangorganisatie Humankind zijn een landelijke campagne gestart om meer kinderen in de winter buiten te laten spelen. In de zomer zijn kinderen gemiddeld 17 uur per week buiten, maar in de winter is dit maar 8 uur. De kinderopvang in Hulst doet mee aan de actie. Zoals je hier achter mij ziet, hebben ze ook allemaal lekkere pakjes en laarsjes aan. Dus we zijn er echt op ingericht. Het is natuurlijk gewoon hartstikke gezond voor kinderen om buiten te spelen. Het is goed voor je lijf, maar het is ook heel goed voor de motorische ontwikkeling, goed voor je geest. Ik denk dat we het zelf ook allemaal weten. Als je buiten bent, dan voel je je daarna gewoon ook wel binnen weer een stuk lekkerder. Dus buitenspelen is ongelooflijk belangrijk. De regel is altijd dat drugspanden 3 maanden worden gesloten. Maar in 's-Gravenpolder hoeft een drugspand nu maar 6 weken dicht, heeft burgemeester Gerben Dijksterhuis besloten. In november werd in het huurhuis een hennepkwekerij ontdekt.
En dat het pand nu alweer zo snel wordt vrijgegeven heeft een reden. Er is zo'n tekort aan woningen dat de huurwoning zo snel mogelijk weer de markt op moet. Nood breekt wet dus. Zaalvoetballer Zaid Bouzambou uit Vlissingen is opgenomen in de selectie van het Nederlandse zaalvoetbalteam voor het Europees kampioenschap. Bouzambou brak door bij Groene Ster in Vlissingen. En dit seizoen speelt hij voor FC Eindhoven. Het EK start over 9 dagen met een wedstrijd tegen Oekraïne. En wordt gespeeld in Nederland zelf. En de andere tegenstanders in de pool van Oranje, naast Oekraïne dus, zijn regerend wereld- en Europees kampioen Portugal en Servië. En we blijven even bij het Zeeuwse voetbal, want Lorenzo Stalens is nu echt begonnen als trainer van Hoek. De Belgische oud-profvoetballer tekende in december een contract in Zeeuws-Vlaanderen. En stond afgelopen zaterdag voor het eerst met zijn nieuwe ploeg op het veld. Hij komt voor doel! De loopbaan van de nieuwe trainer van Hoek liegt er niet om. Als profvoetballer speelde Lorenzo Stalens meer dan 400 wedstrijden en was hij als Belgisch international actief op 4 eindtoernooien. In Nederland is hij vooral bekend om het incident op het WK van 1998 met Patrick Kluivert. Na zijn carrière zagen veel landgenoten een succesvol trainer in hem, maar dat liep anders. Ik ben hier en daar bij verschillende clubs geweest als hoofdtrainer bij Cercle. En uiteindelijk gaan ze naar jongere coaches, gaan ze ook naar meer buitenlandse coaches. Want er komen meer buitenlandse investeerders die de ploegen overnemen. En dan pakken ze hun technische staf mee. En dan raak je een beetje op het achterplan. En als je dan al een jaar of 2 niet meer actief bent geweest, dan ben je vergeten. Hè. Na het ontslag als assistenttrainer bij het toen bijna failliete Lokeren in 2019... besloot Stalens de profwereld achter zich te laten en op zoek te gaan naar een normale baan. Gewoon als commercieel vertegenwoordiger actief te worden in een bouwbedrijf in België. Vandaar dat ik een combinatie zocht ergens waar het voetbal ook nog mogelijk was. En dat was hier in Hoek. Dat kon ook in België amateurreeksen geweest zijn. Maar er kwam ook niet direct vraag naar, omdat ze misschien ook niet weten dat ik daar voor te vinden was. Hè. Dat is ook zoiets. De kans in het amateurvoetbal krijgt hij nu wel bij Hoek. Volgens assistenttrainer Gabi de Manet is Stalens de man op de juiste plek in het altijd onrustige Hoek. Die heeft al heel wat meegemaakt. Hè. Dan spreken we niet alleen over het incident Kluivert, maar dat is iemand die eigenlijk Anderlecht Brugge op de topjaren meegemaakt heeft. Dus die weet het klappen van de zweep, absoluut. Hè. Ik weet 1 ding zeker, dat het makkelijker was als voetballer dan als trainer. Omdat je als voetballer had enkel met je eigen te maken en je speelt een goede wedstrijd of niet. En nu heb je het team dat je moet coachen. Je moet iedereen managen en met iedereen overeenkomen. Ook de reservespelers, de invallers ook happy houden. En dat is een heel ander gegeven. Hè. Dit weekend won Stalens zijn eerste wedstrijd als trainer van Hoek. Door een doelpunt van Ruben de Jager werd het 0-1 in het oefenduel met KRC Gent. Dat is in ieder geval een goed begin. Ik weet niet wat er te halen valt, maar ik wil gewoon mij terug op de kaart zetten. En ook met Hoek uit die slechte omstandigheden komen. Want ik denk dat ze toch niet staan waar ze horen te staan. Of waar ze willen staan in ieder geval. En deze week gaat Hoek de grens over om te voetballen. Er wordt 2 keer in de buurt van Gent getraind. En zaterdag is er dan opnieuw een oefenwedstrijd. Dan tegen FC Lebbeke. Het zijn rustige winterdagen, vanochtend ook nog met een zonnetje. Wel kwam vanmiddag wat nevel en mist binnendrijven vanuit België. En de komende dagen blijft het overwegend droog. En dat is natuurlijk ook wel eens fijn. En op onze site leest u de reacties op het aantreden van het nieuwe kabinet dat vandaag door de koning is beëdigd. Hebben de Zeeuwen een beetje vertrouwen in dat nieuwe kabinet? Nou, dat wisselt. Heeft u een beetje vertrouwen in het nieuwe kabinet? Nee, absoluut niet. Nee, kapstokjes zijn er, dat zeg ik het heel netjes. Ik moet het eerst zien. En ze moeten de burgers erbij betrekken. En dat gebeurt bijna nooit. Ik denk dat het heel lastig is voor het nieuwe kabinet om keuzes te maken. Zeker omdat het om mensen gaat. Maar vertrouwen is een moeilijk woord. Ik heb niet het gevoel dat het nou echt de goede kant op gaat. Hè? Pensioenen verhogen, salarissen verhogen, belasting verlagen. Lijkt me een goede tip. Gewoon iedereen rijk? Nou, iedereen niet, maar de mensen die het nodig hebben wel. Heeft u misschien nog een mooie Zeeuwse tip voor het nieuwe kabinet? Wat ze een beetje kunnen gaan doen? Doe maar gewoon. Dan doe je hek genoeg. En gewoon je gezonde verstand gebruiken. En meer reacties ziet u op onze site. Tot zover deze Zeeland Nu. Nog een fijne maandagavond.